En ik zal je wat vertellen over leiderschap. Het is belangrijk dat je dat laat zien in de klas. We zijn de vertegenwoordigingsdag, zo is een feest van onze SLB en Roelof leren wij het meest. Verdiep je in het kind, weet wat het leuk vindt, maar voorheen, oh yeah. En ik zal je wat vertellen over leiderschap. Het is belangrijk dat je dat laat zien in de klas. We zijn de vertegenwoordigingsdag, zo is een feest van onze SLB en Roelof leren wij het meest. Verdiep je in het kind, weet wat het leuk vindt, maar voorheen.